Sophie, hoe gaan het met jou? Met mij gaat het lekker, meisje, man. Lekker, lekker. Jammer om te plaatsen pizza nou. Ik net pizza om nou recht te maken. Kevin was een end of the year function vanavond. Zo so, net pizza om recht te maken. Hij moest gepromoot. Dit is al goed. Oké, sorry man. Ik wil niet kon luisteren bij jou, man. Zou je misschien voor mij 3 aardappeltjes alsjeblieft, maar een beetje biryani, man. Toen net de oude uur van laatst zondag. Nee, inderdaad. Ik heb een paar aardappeltjes hier van de hoeken. Zo kan ik bezig om lekker recht te pakken en zo aan. Is er nog iets anders wat ik mee kan jou? Ja, alsjeblieft. Het is misschien een beetje zoutig, alsjeblieft, op man. Dat is nou, hij zout al bij om tanden te boven zondagochtend. Ja, ik eet veel. Zijn zij nou daar niet? In die spijskastje gaan lezen, kan je misschien nog een biryani masala ook samenbrengen, alsjeblieft, man. Ik weet maar zo, dat doe je ik denk. Ja. Ik heb een beetje biryani masala ook in binnen. Ja. Doe je misschien voor mij ook een beetje rijst, man, alsjeblieft. Een beetje rijst voor die biryani. Als ik dan zondag een rijst, laatste rijst te maken. Maar nou Sophie, weet je wat? Mijn pot is ook weg. Ik heb mijn pot is ook zo'n kasteel. Weet je misschien voor mij een potdoekje man, alsjeblieft. hoe meen je nou? Ik denk misschien nog een beetje vlees oor, alsjeblieft man, voor die pot. Nee, dat is nog bizar van mij. Ik ga eten. Nee, ik ga niet voor die aardappeltjes zien. Nog nooit die mij zien. Nee, wat? Hoe moet ik nou? Wil ik iets maken voor die aan? Alsjeblieft man, Nee, dat gaat een beetje net te veel.